ook Niels de Stadsbader kon vandaag niet ontbreken op deze jubileumeditie van de Revue. Hij was een van de beste vrienden van Robbie, de jonge man wiens overlijden de aanleiding was om 10 jaar geleden Revue op te starten. Niels brengt ons straks zijn bewerking van The Sound of Silence van Simon & Garfunkel. Maar eerst kijken we naar een beeldgedicht van de Wevelgemse dichter Léonie Persijn met de titel Rouwbericht. Rouwbericht. Als een streep door een kolonne mieren veegt het door je dag. Vingervlug verwar je, vergeet je. De krant waait, het bad stroomt over en de planten hebben dorst. Terwijl de koffie koud wordt, schiet je alle kanten op. Chaotisch cirkel je in gedachten en door het huis. Je zet de ramen open, maar sluit het luik. In het halfdonker rommel je in kasten, slaapt met je t-shirt achterstevoren en vergeet je sleutels. De stoeprand blijft geduldig en de zon zinkt verder tot het wel weer kan.